auntie. En one, en two, en one, en two, en one, two, en drie. Kom. Wow. Nee, kom. Ik is moe. Die laatste set, auntie, kom. Ik kan niet meer, ik heb een beetje gas. Auntie, weet wat zij gezegd. Wat ze gezegd? No pain, no gain. Die spijker. Ik is bezig met een modelcompetitie. Ik ga niet aan me doen. Ja, auntie, maar die is nog steeds een competitie. En in enige competitie is een goal om je anders uit te kloppen. Ja, maar dan richt ik een paar tips voor je andere mensen. Wie is zo bezig om te boksen? Ik weet niet van auntie en die juffrouw in ons straat wat deel is van die competitie. Ik ken niet die race. Praat je van Werti? Nee, ja, juffrouw Bogenpoel. Ja, maar naam is Werti. Bogenpoel is af van. Dan is het zij, ja. Yes, like it. Het auntie gezien hoe skraal zij is. Dat is hoe een rechte modelfiguur lijkt. Spijker, als jij niet hier om voor mij te supporten te trainen, hè? Of course, auntie. Auntie vraagt nog. Nou, wie bij jou gezegd, want iedereen is van Werti zijn model voor. Sorry, auntie. Ik heb maar net gezegd. Nee, ja. Misschien moet je die verschil kennen tussen een kameel en een model. Kameel? Ik versta niet, auntie. Dat is wat Werti is. Ze is lang maag. Is dat dan niet hoe meeste modellen lijken, auntie? Ongelukkig als die nieuwe modelnaam kameel. Die is daar. Moet niet worry, nie, auntie. Onze 2 weken gaan hulle allemaal uit die competitie toe trekken. Als hulle zien hoe auntie lijkt. Wanneer? Vast goed aan mij. Nee, niks. Ik bedoel maar net met die results van onze training. Kan niet waarom hulle een goede les te leren. Ah, that's the spirit. Let's go. Let's do it. Is auntie. En one, two, one, two, and three, and one, two, three. Ja, kom maar, one. Hey. En dat? Wat? Ik dacht mijn ma prepare voor een modeling competition. Lijkt het meer alsof mijn ma gereed maakt om iemand een knock-out te geven. Draai je s'nachts weer. Ah, nee, glad niet. Het is eigenlijk goed dat mijn ma zo hard oefent. Ik had nou net gezien. Competitie lijkt sterk buiten. Van wat de competitie praat je? Daar wil wat daar spijkeren in die pad blij, man. Zij is bezig om te draf naar die sweet spot. Praat je van Werti? Nee, man. Dat is Bogenpoel. Nee, Bogenpoel is haar fan. Haar naam is Verity. Waar je Werti zien draf? Haven bij die postkantoor. Zij draagt voor en haar man rijdt achterna met die bakkie. Jo, mijn ma moet zien hoe vliegt zij voor hij bakkie. Als de mensen vandaag gekeken dan zijn ze zwier. Die bakkie zag haar, maar ik kom niet bij niet. Misschien jullie dierentuin bellen zeggen, joh, dat kameel los rond. Jenica, hoe is je eigenlijk een dierentuin, auntie? Ik weet. Ja, maar wacht, laat ik mijn ma verder sturen. Zoals ik gezegd, die competitie ligt sterk buiten zo mijn ma en elke minuut van training nodig heeft. Right. Ja! Spijker! Jij, zo rijden. Mijn genade. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En Lotto. Goodbye.